bestianan bunyi kita vai dirigir mais na botão em holandês, porque tem vários gasten que não está compreendendo papiamento e vários gente que atrás machadoro aqui não que não está compreendendo papiamento tampouco. PC. In oktober vorig jaar werden we opgeschrokken door een brede daad. In één weekend, zoals Julia ook al zei, werd een groot deel van onze dieren gestolen en de rest werd vergiftigd. Fokken vernield, het was een ravage. Het was niet de eerste keer dat we waren bestolen, maar de zinloze vreedheid van deze daad bracht ons zodanig uit balans dat we overwogen om de zorgboerderij te sluiten. Om lucht te geven aan mijn frustraties plaatste ik een aantal foto's op Facebook van ons dode paard en diverse dode en creperende andere dieren. En toen gebeurde er iets. De foto's werden geshared. Mensen reageerden. De media namen het nieuws over. Er ontstond een sneeuwbaleffect. Mensen begonnen oproepen te doen tot hulpacties, spontane oproepen. Er werden dieren aangeboden. Men bood aan om te komen helpen. Men wilde geld doneren. De reacties gaven ons zoveel hoop en vertrouwen dat we besloten 2 vrijwilligersdagen te organiseren voor de wederopbouw van de zorgboerderij. Ook hebben we het bankrekeningnummer van de stichting Vrienden van het Riet bekendgemaakt. Dat hebben we geweten. Er is zo gul gedoneerd dat we de mogelijkheid kregen om een mooiere, betere zorgboerderij op te bouwen. De zorgboerderij waar we altijd van gedroomd hebben. Zo is, zoals Julia al zei, deze verschrikkelijke overval uiteindelijk een blessing in disguise gebleken. We came out of it. Dankzij u allen. En we zijn nog niet klaar. Straks kunt u zien wat wij al hebben staan, maar er komt nog meer. Er zal nog een ruime vijver worden gemaakt voor de eenden en de ganzen. De afrastering van het terrein wordt verder versterkt en verbeterd. Er is al veel gedaan aan veiligheidsmaatregelen, lichten, sloten, extra zware hekken, maar we gaan nog verder. En er worden nieuwe trails gemaakt door ons prachtige stukje natuur daarachter voor wandeltochten en picknicks. De zorgboerderij is in eerste instantie een plaats waar mensen met een verstandelijke beperking een zinvolle en bevredigende dagbesteding hebben. Maar we zullen ook graag gasten ontvangen. Denk aan scholen, scoutingclubs, internaten en andere doelgroepen die baat hebben bij een dag in deze rustgevende en inspirerende omgeving. Dan wil ik nu graag een woord van dank aanspreken aan allen die dit mogelijk hebben gemaakt. Allereerst Stanley Ignacio, de man die onmiddellijk de coördinatie op zich nam van het zoeken naar nieuwe dieren en ons adviseerde bij de inrichting van de nieuwe zorgboerderij. Onze sponsoren, u kunt ze buiten zien op het bord, het nieuwe bord van de Waarborg. Stichting Zorg voor het Gehandicapte Kind. Stichting Johannes Bosco. Schreuderschool. Blue Marlin Chartering. Insel Air. Spicht Dutch Caribbean. Guardian Group. PSB Bank. Parque Tropical. Gomez Enterprises. Centrale Hypotheekbank. Cravings Sushi. Dammers Shipping Agencies. NAB. Ford. Mitsubishi Motors. En ik ben er nog niet. Geibels. Ernst & Young. Heavy Mix Concrete. Betonindustriebrievengat. Nieuwe Post. Curaçao Cares. Curaçao Airport Holding. En Coca-Cola Curaçao. Er zijn ook diverse spontane acties georganiseerd om geld voor ons in te zamelen.
Ik wil er een paar noemen. De sponsorloop van de Schreuderschool. Geweldige actie waarbij alle leerlingen geld hebben ingezameld. Het koor, Popcorn, heeft een concert op de Freewinds gegeven. De opbrengst was voor ons. DJ Robertico Marta heeft in Olé Olé restaurant een marathon gehouden. De opbrengst was voor ons. De Post NV heeft een actie gehouden. De heer Van Omme heeft tijdens een verjaardag geld ingezameld. En het Kleincollege zal ons nog verrassen met een aantal konijnen en een prachtig buitenhok. We willen iedereen bedanken. Ook de particulieren die hebben gedoneerd, die we hier niet kunnen noemen. Ook willen we alle vrijwilligers bedanken die zich enorm in het zweet hebben gewerkt voor ons. We hebben het enorm gewaardeerd. Ook een woord van dank aan Wendel Liket, onze aannemer, en de overige vaklieden die voor de wederopbouw hebben gezorgd. Tot slot een bijzonder woord van dank aan enkele van onze collega's die heel veel uren en energie in dit project hebben gestopt. Allereerst Rutsela Roman. Rutsela, bedankt. Waar ben je? Jee, bedankt voor de avonden die je hebt gestopt in het ontwerpen van de hokken. Wilson Daantje, je hebt ons uiteindelijk gered. Juminia Martina. Juminia heeft uren en uren gestoken in de donorwerving, de sponsorwerving en de organisatie van dit alles. Dankjewel. En alle andere collega's die geholpen hebben. Masha, dankie. En als allerlaatste, Shirley en Marieke. Meiden, jullie waren een paar geweldige stagiaires. Dankjewel. Mocht ik iemand vergeten zijn, en dat gebeurt altijd bij dit soort acties, bij deze dank ik u van harte